Goedenavond, zondag 10 september. U kijkt naar Omroep Zeeland en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Omroep Zeeland verkeersinformatie, 4 files. Lange files rond het middaguur door automobilisten die verkoeling zochten op het strand. Alleen daar volle parkeerplekken, zoals hier bij Domburg. Mevrouw, het is eindelijk gelukt, een parkeerplekje. Ja, gelukkig wel, ja. Is het moeilijk vandaag? Ja, vandaag is heel moeilijk. Het is ook heel warm natuurlijk. Ja, lekker strandweer. Net na het middaguur bereikte het Kwik-en-Westdorpen en Wilhelminadorp de 30 graden. Het was de derde tropische dag in 5 dagen. En dat betekent een Zeeuwse hittegolf. Nog nooit kwam dat voor in september. De warmte in Zeeland trok bezoekers vanuit Duitsland, België en Nederland. En ook deze Limburger. Ja, dit is voor mij, dan hoef ik niet per se in Zuid-Frankrijk of Italië te zitten waar het brandt of waar het regent. Dus dit is gewoon super Nederlands weer. Op het strand en in het water was het druk vandaag. Rustige stekjes waren er vandaag niet te vinden. En dat zagen ook vaste vakantiegasten uit Zuid-Holland. Er is zo druk gezien in Zeeland. Nee, ja, wel eens druk, maar nou de strand zo vol is. En we dachten, de schoolvakanties zijn over, maar het is goed druk. Het is vandaag de laatste tropische dag, want morgen wordt het maximaal 28 graden. Oppositiepartijen in de Zeeuwse Staten zijn kwaad omdat ze geen extra burgercommissielid mogen aanstellen. Zo'n commissielid dat mag meepraten in commissievergaderingen, maar niet mee mag stemmen, is nodig omdat de werkdruk voor de kleine partijen te hoog is. Heel per ongeluk moet het commissielid van de SP een medische behandeling ondergaan, waardoor hij niet aanwezig kan zijn. En betekent dus automatisch dat ik al die 4 commissies in mijn eentje moet doen. Het zijn zoveel en zulke complexe onderwerpen dat het gewoon menselijk niet te doen is. Wij hebben het makkelijker, laat ik het zo zeggen. In de zin van dat wij natuurlijk de taken goed kunnen verdelen, de onderwerpen kunnen verdelen. We verdelen onszelf in commissies en dan, als één pitter moet je aan de bak. In andere provincies is het wel mogelijk om meerdere burgercommissieleden aan te stellen. Maar de Zeeuwse coalitiepartijen die allemaal 4 of meer zetels en ook een burgercommissielid hebben, kenden geen genade. Als een partij van 1 persoon die door de Zeeuwse kiezers met 1 zetel is beloond, plotseling uit 3 bestaat, heb je ook 3 keer zoveel invloed. Dan zeggen mensen, ja, dat is helemaal niet waar. Ja, dat is wel waar. Want als je de politiek een beetje volgt, dan weet je dat de meeste dingen in de commissies of zelfs daarvoor politiek beïnvloed worden. Er mag maar 1 persoon in een commissievergadering zitten. Dat is of het burgercommissielid of het statenlid. En als je 2 burgercommissieleden zou hebben, dan zou 1 burgercommissielid in de ene commissie kunnen zitten en een ander in de andere. De invloed wordt daar niet groter. Vooral de SP hekelt het gedrag van de coalitie. Ik heb dit nog niet meegemaakt. Zo echt politieke onwil. Ik vind het een echt vies politiek spelletje. Volgens de SGP komt er een ander voorstel om ruimte te maken voor extra fractiemedewerkers. Maar dat ziet de oppositie niet zitten, omdat die niet aan commissievergaderingen mogen meedoen. Pronken met je minitrein. Dat kon op het Stoompluimenweekend in Hoedekenskerken. Daar kwamen liefhebbers en eigenaren van locomotiefjes bij elkaar. Mijn vader deed vroeger al met modeltreinen bouwen en spulletjes voor verkopen. Dus ik ben daar gewoon ingerold eigenlijk. Ja. En ja, wat techniek, stoom, ja, het fascineert. Naast dat er met de minitreinen werd gereden, werd er ook volop aan gesleuteld. Het onderhoud en het spel tussen mens en water en vuur. En om de boel toch aan de gang te houden. Want het slijt natuurlijk, want er zitten heel veel bewegende delen in. En dan is de kunst om de boel toch een beetje heel te houden en weer te repareren. René heeft een op schaal gebouwde Amerikaanse stoomlocomotief. Het zit een beetje in mijn genen, dat Amerikaanse spul. Maar ik ben er nog nooit geweest en ik ga er ook niet naartoe. Want het land op zich vind ik eigenlijk niet zo geslaagd. Maar de spullen die er vandaan komen, ja, er zijn zat betere, maar ik vind het gewoon mooi. Stoom kan dan wel mooi zijn. Vandaag maakte het alles nog warmer. Toch werd het evenement ondanks de hitte druk bezocht.
Afgelopen nacht was het rustig en vochtig, zodat er weer wat nevel en mist kon ontstaan. Zoals ook op deze foto uit Kloetingen is te zien, was het in de ochtend nog even nevelig, maar al wel zonnig. En door dat zonnige weer kon het vandaag heet worden met tropische temperaturen. Die kwamen te liggen tussen 29 en ruim 31 graden. Uiteraard was dat natuurlijk wel aanleiding om de verkoeling even op te zoeken vandaag, bijvoorbeeld op het strand. Westdorp en Wilhelminadorp bereikten vanmiddag tegelijkertijd de tropische waarde van 30 graden. En daarmee is de eerste regionale hittegolf in Zeeland in de maand september een feit. Vanaf morgen wordt het geleidelijk minder warm met enkele regen- en onweersbuien. Op maandag liggen de temperaturen nog tussen 24 en 28 graden. Op dinsdag en woensdag koelt het verder af naar 20 tot 22 graden. En vooral op dinsdag hebben we te maken met enkele stevige regen- en onweersbuien met kans op hagel. En met dit korte weerbericht voor Zeeland zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.